Nou. Er zijn 7 spinnen. Nou, wij zijn hier op excursie. Ja. Spinexcursie. Ze gaan op zoek naar spinnen. We hebben al heel veel gevonden. Vind je dat dan niet eng? Nee, ik ben niet bang voor spinnen. Nee. Nee. En je mama dan? Ja. Zullen we anders even je mama laten schikken? Oké. Nou, het is een hele leeuwenspin. Een leeuwenspin. Ja. En wat kan die? Nou, als die op je vinger lijkt, dan gaat die gif op je doen. Ja. En En dan wat gebeurt er dan met je vinger? dan komt een hele dikke bult uit. Hij heeft 10 ogen. 10 ogen. Ja. En Maar hoe weet hij dan welke kant hij uitkijkt? omdat dat lijkt van die haartjes. Oh ja. Oh ja, dat snap ik het wel. Deze spinnen zijn dodelijk gevaarlijk. Wat weet je veel van spinnen? Hoe kan dat? Nou, dat zie ik aan die foto's daar. Dat denk ik dat gewoon. Oh zo. Ja. Dus het is eigenlijk wat meer wat jij denkt dan hoe het eigenlijk is. Nou, misschien. Ik heb ook iets wel van school geleerd. Oké. Oké. Ja. En hoe heet deze spin? Ik heb niet van school geleerd. Ik zit bij jou op school. Hey, Ho. kan je even je mond houden soms? Of ga je... Ik zit... Bye bye. En er zijn 2 kluisspinnen. Oké. Hij wil een praatje maken. Hij doet altijd grapjes maken. Hij doet altijd grapjes. Een hele bijzondere goeiemorgen even de luisteraars en goeiemorgen. En het alles maar het gehele weekend een stikmuziek. En het alles even het goede doel, de wensambulance natuurlijk. Nou, wij binnen FKP, dat staat voor de Friese Kleipiraten. We steken 1 keer in het jaar de koppen bij elkaar, zeg maar. En dan organiseren wij een feestweekend waar een goed doel altijd aan vasthangt. Van dit jaar dat de Stichting Wensambulance geworden. En door middel van sponsoring van bedrijven hier in de regio proberen we een hoop geld op te halen. En er komen een 25-tal artiesten belangeloos optreden. En die maken samen met ons dit feest.
zijn vanmorgen 6 uur begonnen. En dat gaat door 24 uur per dag live tot zondagavond 10 uur. Dus je hebt een pittig weekend voor de boeg. Ja, weinig slaap denk ik. Ja? Maar daar hebben we er graag voor over. Ja, hè? Ja. Maar wat is dat dan hier? Het liep wel een ziekte. Ja. Ik Ja. weet het niet. Dus Als je draait dan... Ja, ja. virusje. Ja, je krijgt een gevoel in je Ja. lichaam en, Echt. normaal, we zitten al met vergunning en thuis dan doe je het illegaal. En dan krijg je geen vergunning voor, simpel zat. En het is ook een stukje spanning. En hoeveel boetes hebben dan gewoon mooi vrouwen in de loop der jaren? Nou, niks. Hoeveel geld zou je met jong hebben dan? Nee, niks. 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 Helemaal niks. Gelukkig net. Kat en muisspel, dat werkt nog steeds. Ja. Ja. Nee, nou, helemaal niks. Maar dan mag je altijd dus een stap voorwezen. Ja, Maar hoe doe je dat dan? daar zijn wel sites voor hè, om dat in de gaten te houden. Hoe? Nou, waar de heren zijn. Oh, Een collega-piraten onder elkaar, die Ja. helpen elkaar als het ware een beetje. Als zij zo'n agent telecombusje zien rijden, dan piepen ze dat meestal wel door naar de collega's die op dat moment draaien. en dan is het snel voor je in de boel opredden en Nou ja. mooi snel naast de vrouw zitten op de bank. We worden er gewoon uit, want ja. Ja, zo moet het wel bezien, ja. Ja, hè? Ja. Dus je bent ongrijpbaar. No. Nou, niet helemaal, Nee, maar nee. Maar daar gaan we wel vanuit. we doen ons best. Ja. Ja, Maar als het mocht het ooit legaal wezen, helemaal? 24 uur per dag aan de band. Ja, absoluut. Ja. Ja? Ja. Dan ga je, dan zwoei je hem helemaal los in. Ja, absoluut.